women be wise. Keep your mouth shut. Don't advertise your man. Hey, hallo en welkom bij de nieuwste aflevering van de podcast Into the Soul of the Blues. Tja, de Roaring Twenties, de jaren 20, we zijn er nog niet helemaal klaar mee. In de vorige afleveringen van deze podcast vertelde ik je hoe drie sterke vrouwen, Marenie, Mamie Smith en Bessie Smith, aan het begin van de jaren 20 de toon hadden gezet van een nieuw bluesgeluid. Blues met een sterke feministische boodschap en een theatrale présence. Betere opnametechnieken en de groei van het medium radio die zorgden er bovendien voor dat de verspreiding van de blues groter werd. De muziek had op haar beurt een belangrijke invloed op de maatschappij. Net als bij de rock en roll in de jaren 50 zette blues en jazz in de jaren 20 de maatschappij compleet op zijn kop. Blues en jazz waren hip, stimulerend, motiverend, sensueel en seksueel bevrijdend. Alle grote balzalen afficheerden dan ook de blues en in het kielzog van Marenie, Mamie Smith en Bessie Smith verschenen nog meer grote namen op de bühne. En in deze aflevering van de podcast Into the Soul of the Blues voel ik me verschuldigd om jullie alweer voor te stellen aan een theekransje van knappe dames. En wees gerust, het zijn vrouwen die op zijn zachtst gezegd voor een onvergetelijke avond zullen zorgen. En mannen, mochten jullie het gevoel hebben dat je in de minderheid bent, maak je geen zorgen. De komende decennia zullen de mannen opnieuw meer aan bod komen in mijn bluesverhaal. Yes, sir. I believe she's in love with your man. In your own damn bed. Yes, sir. Think you better call for the doctor, Sippy. Yes, sir. Try to investigate your head. You got to be wise. Keep your mouth shut. Don't advertise your man. Don't be a fool. Don't advertise your man. Mamie Smith was dus de eerste Afro-Amerikaanse vrouw die haar muziek op plaats mocht zetten. Iemand moest natuurlijk ook tweede zijn en die eer viel Lucille Hageman te beurt. Want enkele maanden na de eerste opname van Mamie Smith, we zijn nu in november 1920, kreeg Lucille Hageman als tweede vrouwelijke vaudevilleartiste de eer om een opname te maken. En zij deed dat met het lichtere en vrolijker klinkende nummer Jazz Me Blues. Jazz Me Blues. De titel van het nummer alleen al had Lucille Hageman goed gekozen, want jazz en blues die verkochten in de jaren 20 als zoete broodjes. Lucille had het nochtans eerder al geprobeerd. Bij het Victor-label maakte ze in 1920 een opname van Dallas Blues. Maar Victor die deed er niets mee en enkele maanden later had Hageman dus wel succes met haar Jazz Me Blues. Toch was het vooral met haar volgende plaat, Arkansas Blues, dat ze in 1921 wereldfaam verwierf. Vergelijk je Lucille Hageman met Marenie of Bessie Smith, dan merk je meteen het verschil in stemtimbre.
Want tegenover de donkere, rauwe blues van de dames die we al eerder bespraken, is deze muziek veel lichter, mooier gearticuleerd en veel meer jazzy. Op het moment dat Hegemin haar nummers op plaats kon uitbrengen, had ze eigenlijk al heel wat podiumervaring. Lucille Hegemin is geboren als Lucille Nelson in 1894 in Macon in Georgia. En net als Ma Rainey, Bessie Smith en heel wat andere bluesdivas uit de periode, toerde ze als tiener met de minstrel shows door het zuiden van de Verenigde Staten. Ergens rond 1909 volgde ze de grote migratiestroom naar het noorden. Ze kwam terecht in Chicago en daar huwde ze met de pianist Bill Hegemin. En het is van die echtgenoot dat Lucille haar artiestennaam ontleende. En Lucille was geliefd in het artiestenmilieu. Men noemde haar de Georgia Peach en ze speelde onder meer samen met de legendarische en iets wat eigenzinnige pianist Jelly Roll Morton. Maar de drang om verder naar het noorden te trekken was groot en via een tussenstop in Los Angeles stramde Lucille Hegemin uiteindelijk in de cabarets en de nachtclubs van New York. Haar echtgenoot Bill die bleef al die tijd aan haar zijde. Hij was trouwens de leider van de begeleidingsband, de Blue Flame Syncopators, en die band zou haar op al haar opnames bijstaan. Het waren meestal lichte onderwerpen waarover Lucille Hegemin zong, maar toch bracht ze ook enkele pikante nummers uit. Bij de titel Mama Whip, Mama Spank, If Her Daddy Don't Come Home, daar hoef ik waarschijnlijk geen tekening bij te maken. En ook de I've Got the Wonder Where He Went and He's Coming Back blues, die staat niet mis in het rijtje, net als I Had Someone Before I Had You and I'll Have Someone After You're Gone. Toen het platenlabel Arto in 1923 voor de bijl ging, tekende Hegemin een contract bij Cameo Records. En zo verwierf ze haar tweede bijnaam, de Cameo Girl. En het was bovendien onder het label van Cameo Records dat Hegemin opnieuw een grote hit scoorde. Eentje in de categorie van de Dirty Blues met de titel He May Be Your Man, But He Comes To See Me Sometimes. He may be your man, but he comes to see me sometimes. And when he's with you, he's always got me on his mind. I ain't no vampire, that is true, but I can fatally take your man from you. My wicked smile, my wicked walk, I've got those kind of eyes that seem to talk. It's no need of crying and no need to weep and mourn. En dat nummer, He May Be Your Man, dat was zo hot dat het door heel wat andere artiesten werd gecoverd. En af en toe zocht Lucille Hegemin ook de donkere kantjes van de blues op. Ik denk even aan de Mississippi Blues of Land of Cotton Blues. They're simply driving me mad. Don't even hear. Oh, bit of news from my home. All alone. No wonder I'm feeling bad. Ik zal het nog vaak herhalen. Door de economische crisis werd de blues halverwege de jaren 30 een pak minder populair en dus verliet Lucille Hegemin de showbusiness om zich in te wijden in het eervolle beroep van verpleegkundige. Maar in de jaren 60 maakte ze een comeback. Ze zong nog samen met onder meer Victoria Spivey. Over Spivey ga ik straks nog meer vertellen. En in 1964 werd Lucille Hegemin ziek. Ze overleed in 1970. Ma Rainey was the mother of the blues, Mamie Smith the queen of the blues, Bessie Smith the empress of the blues en ja, er was zelfs een uncrowned queen of the blues, de ongekroonde koningin van de blues, Ida Cox.
Die titel werd haar toegekend door Paramount Records, het label waarbij ze tussen 1923 en 1929 78 platen had opgenomen. De stem van Ida Cox die klonk minder krachtig dan die van Ma Rainey of Bessie Smith en ook haar podiumpresence was verfijnder. Maar toch maakte Ida Cox een diepe indruk op haar publiek. Ze was een onafhankelijke, stijlvolle vrouw die haar eigen nummers schreef en haar eigen zaken regelde. En haar nummer Wild Women Don't Have the Blues, dat nummer staat in het geheugen gegrift als een van de eerste feministische songs ooit. I've got a disposition and a way of my own. When my man starts kicking, I let him find another home. I get full of good liquor, walk the streets all night. Go home and put my man out if he don't act right. Why women don't worry, why women don't have it. I've got a disposition and a way of my own. When my man starts to kicking, I let him find a new home. I get full of good liquor, walk the street all night. Go home and put my man out if he don't act right. Wild women don't worry, wild women don't have the blues. Ja, dit zijn alweer onmiskenbaar de Roaring Twenties. The Uncrowned Queen of the Blues, ze werd geboren als Ida M. Prowter. Over haar geboortejaar bestaat heel wat twijfel. Het kan 1888 geweest zijn, maar het kan ook zijn dat ze 8 jaar later is geboren, in 1896. Alleszins, Ida zag het levenslicht in Georgia, nabij de Riverside Plantation. En die plantage was eigendom van de rijke familie Prowter, vandaar haar familienaam Ida M. Prowter. Maar ze mag dan wel de naam geërfd hebben van de plantagemeester waar ze is geboren. Heel lang zou ze niet op die plantage blijven. Toen ze 14 was, liep ze weg van huis om zich aan te sluiten bij het African Methodist Corps en daar raakte ze in de ban van de gospelmuziek. Maar Ida profileerde zich ook als een comediante en actrice en zo kwam ze terecht in het circuit van de minstrelshows waar ze als Sepia Mae West haar eigen blackface-karakterrol uitbeelde. Weet je nog, die blackface? Aanvankelijk schilderden witte acteurs zich met roet om zich op het podium voor te doen als een bespottelijke, slome, domme zwarte. Een zwarte Piet dus. En die racistische traditie die bleef heel lang bestaan, ook toen het aan zwarte mensen toegelaten werd om te acteren. Maar vanaf dan mochten de zwarten zich gewoon zelf bespottelijk maken op het podium. Ida Cox deed met die rol onder meer veel acteerervaring op bij de Rabbit Foot Minstrels. En die naam die moet je na de vorige afleveringen bekend in de oren klinken. Want de Foots, zoals men hen noemde, dat was de minstrel group waar idolen zoals Ma Rainey en Bessie Smith deel van uitmaakten. Het leven bij dat gezelschap was weinig comfortabel. De Foots die reisden met 2 auto's en een tent door heel het land. En wanneer ze op een nieuwe plek aankwamen, trok de brassband het dorp of de stad in om de show aan te kondigen. En intussen bouwden de andere medewerkers de tent en het kamp uit. En de middelen waren schaars. Tijdens de show werd het podium verlicht door gaslantaarns en de zangers die hadden eigenlijk geen microfoon. Ze moesten gewoon luidkeels zingen. In het beste geval hadden ze misschien een megafoon om de zang te versterken. Ergens in haar periode van de minstrelshows in de jaren 1910 trouwde Ida M. Prowter met de cornetspeler Adler Cox. Dus ook Ida Cox kreeg haar artiestennaam dus van haar eerste echtgenoot. De man die stierf echter in de Eerste Wereldoorlog, of dat is toch wat er van gezegd wordt. En Ida Cox die toerde verder door het land en bij gelegenheid speelde ze samen met Jelly Roll Morton en met cornetspeler en jazzorkestleider King Oliver. Maar tegen 1915 zong Ida Cox enkel nog bluesnummers en in 1920 stond ze bekend als een van de meest indrukwekkende solo-artiesten. Haar heldere, projecterende stem die was heel geschikt voor platenopnames.
Een trompetist waarmee ze toerde, die zei ooit dat ze met haar penetrerende stem een vlieg achteraan in het theater complette tegen de muur. Tja, bovendien was Aide Cox een ras echte poëet. En ze zong nagenoeg allemaal eigen composities met mooie, vaak pakkende teksten, geplaatst op bluesmuziek die de grenzen verlegde van wat tot dan toe als bluesstandaard werd aanzien. En in tegenstelling tot Bessie Smith, die naar New York trok om opnames te maken, bleef Aide Cox in het zuiden hangen, in Chicago. Aide Cox was er heel geliefd bij de TOBA, de Theater Owners Booking Association, het circuit van Afro-Amerikaanse artiesten. Ze kende dan ook heel veel mensen en dankzij die connecties speelde ze later samen met onder meer de bekende bandleader Lovie Austin en de Blues Serenaders. In 1923 ging Aide Cox onder contract bij het platenlabel van Paramount Records. Maar om aan haar contractuele verplichtingen te ontkomen, toerde ze ook nog onder verschillende pseudoniemen. Kate Lewis, Thelma Bradley, Julia Powers, Jane Smith. Het waren allemaal artiestennamen van Aide Cox. En samen met haar derde echtgenoot, Jesse Tiny Crump, toerde ze in 1929 door de Verenigde Staten met een eigen tentshow, Raising Cain, naar het Bijbelse verhaal van Cain en Abel. De tentshow die was ontzettend populair en het werd de kers op de taart van de carrière van Aide Cox. De bluesstandard Death Letter Blues die dateert van die periode. I received a letter that my man was dying. I caught the first plane and went back home flying. Die tekst doet je wellicht een belletje rinkelen, want Sonhaus die pikte voor zijn memorabele Death Letter Blues flarde een tekst uit andere nummers. I got a letter this morning, I do. You rang it red. He said, honey, gal, your love is dead. I got a letter this morning. How do you ring it red? You know, sir, hurry, hurry. I call a gal, your love is dead. Ah, die Death Letter Blues, dat is een nummer naar mijn hart. En zo ben ik blij dat ik het ook in deze aflevering nog eens heb laten horen. En dan volgde de economische crisis van de jaren 30, die een domper zette op het grandioze succes van Aide Cox en Jesse Crump. En toch wist Aide Cox zich tijdens de economische depressie enigszins te handhaven. In 1939 kende haar succes een korte opflakkering. In dat jaar werd ze door John Hammond uitgenodigd om op kerstavond 1939 mee te spelen tijdens de legendarische From Spirituals to Swing concerten in de Carnegie Hall in New York. Ik laat je luisteren naar een fragment uit Low Down Dirty Shame, een nummer waarbij Aide Cox werd begeleid door de band van Count Basie. Dear love of man.
Oh, er bestaat ook beeldmateriaal van Ida Cox. Op YouTube kan je kijken naar haar vertolking van 4D Creep uit 1947. Ida Cox was op dat ogenblik al op leeftijd, maar ze schittert, zowel qua presentatie als qua stemgeluid. When you lose your money, For the Creep is een nummer dat Ida Cox uitbracht in 1927. If you lose your money, don't lose your mind. And if you lose your man, don't mess with mine. Herken je de tekst? Blind Joe Reynolds die gebruikte de zin in 1929 in zijn Outside Woman Blues. En dat nummer werd in 1967 gecoverd door Cream op het album Disraeli Gears. Ik schakel de verschillende versies aan elkaar in een treintje. Eerst nog eens Ida Cox, dan Blind Joe Reynolds en tenslotte Cream. Ergens in de jaren 40 kreeg Ida Cox een beroerte op het podium. En nadien verdween ze een tijdje uit de muziekwereld. Tot John Hammond haar in 1959 opnieuw naar het podium begeleidde. En in 1961 nam ze haar laatste album op, Blues for Rampant Street, met het quintet van Coleman Hawkins als begeleiding. Ida Cox overleed aan kanker in 1967. Well, you know, a lot of people, they don't know what blues are. You know, some people take a beautiful ballad and they sing it slowly and they tell you they're singing the blues. They're not singing the blues. Those are not blues. That's just singing a song slow. Ook Alberta Hunter was een blues- en jazzzangeres die zichzelf vroeg in de jaren 20 met haar zang- en acteerwerk een weg recht naar de top van het bluesgesternte wist te banen. Ik vernoemde haar al eerder, want Alberta Hunter is de auteur van het nummer Downhearted Blues en dat is de song die Bessie Smith groot heeft gemaakt.
Alberta Hunter is geboren in Memphis in 1895. En met het verhaal van haar leven belanden we meteen weer in een heel droevig bluesverhaal. De mama van Alberta die werkte als meid in een bordeel. En haar papa, een treinbegeleider, die liet het gezin in de steek toen Alberta nog heel jong was. Dus de mama hertrouwt, maar Alberta voelt zich in het nieuwe gezin ongelukkig en ze loopt weg van huis. 11 jaar was ze op dat ogenblik. En waar moet je dan naartoe als 11-jarig meisje? Wel, tijdens een optredentje op school had Alberta de opmerking gekregen dat ze eigenlijk heel mooi kon zingen. En het verhaal deed de ronde dat je in de stad Chicago als zangeres maar liefst $11 per week kon verdienen. Dat klonk heel aanlokkelijk. Maar natuurlijk kon het niet meteen zo'n geweldige vaart lopen. Alberta vond eerst een job in een klein hotelletje en daar deed ze klusjes voor $6 per week. Maar ze kreeg er onderdak en dat was uiteraard handig meegenomen. Eigenlijk was het baantje zo'n buitenkans dat haar mama haar al spoedig achterna kwam. Maar Alberta zelf die liep een andere droom achterna. Ze wou zingen. En dat deed ze. Eerst in een bordeel dat trouwens werd uitgebaat door een notoire gangster, en pas later kon ze ook terecht in de meer respectabele clubs. En eigenlijk was ze zelfs dan nog te jong voor de clubs. Maar ze trok een net kleedje aan en ze loog een beetje over haar leeftijd. En zo kwam ze aan de bak. Al was het niet meteen als de top of the bill, ze mocht bijvoorbeeld zingen in de vooraanstaande Panama Club, maar dan wel met een act in een kamertje op het eerste verdiep, weg van de mainstage. En toch, de gasten van de club, en dat waren uitsluitend witte mannen, die trokken spontaan naar boven om Alberta aan het werk te zien, en vooral om haar te horen zingen. En Alberta Hunter die wist heel goed op haar publiek in te spelen. Ze speelde in op de omstandigheden en ze verzon ter plaatse haar teksten. En daardoor kreeg ze heel erg veel aandacht. Maar om het grote succes te bereiken moest Alberta hard knokken. En terwijl ze overdag aardappelen schilde in het hotel, zong ze 's avonds en 's nachts in de clubs. Maar de volouder die wint. Vanaf 1914 liet Alberta Hunter zich coachen door de prominente jazzmuzikant Tony Jackson en in 1917 kreeg ze een contract aangeboden in de Dreamlands Club in Chicago. Nee, als dat trouwens geen mooie clubnaam is om je carrière een boost te geven. De Sweetheart of Dreamland werd ze genoemd. En in die club speelde ze onder meer samen met Louis Armstrong en met de band van King Oliver. Alberta Hunter kreeg in 1917 ook de kans om te toeren door Europa. En daar stond ze versteld van het respect en de eerbied die ze mocht ontvangen, want dat was een privilege dat zwarte artiesten in de Verenigde Staten stevast werd onthouden. Omdat Europa haar zo genegen was, zou Alberta Hunter tot laat in de jaren 30 actief blijven aan de beide kanten van de Atlantische Oceaan. Oh ja, even tussendoor. Alberta Hunter was in 1919 gehuwd met een soldaat, maar die relatie hield niet lang stand. Je kan het al vermoeden. Ook Alberta Hunter was lesbisch geaard. Maar in tegenstelling tot Ma Rainey bleef ze heel discreet rond haar seksuele voorkeur. Kort na haar huwelijk verliet ze trouwens Chicago. Alberta was gedegoteerd geraakt van het ruwe en rauwe leven in de Windy City. Zeker nadat op een avond tijdens een optreden haar pianist werd vermoord. Alberta Hunter die trok naar New York en daar kwam ze in contact met de befaamde pianist en orkestleider Fletcher Henderson. En het is met het orkest van Fletcher Henderson dat ze in 1921 het nummer How Long, Sweet Daddy uitbracht. How long, how long?
Abuja Hunter die genoot van haar succes. En in 1922 schreef ze haar meest bekende nummer, Downhearted Blues. Ze maakte een opname bij Paramount Records, maar de producer Jamayo Inc. Williams, zo noemde die man, die verkocht stiekem de rechten van het nummer aan een andere platenmaatschappij, Columbia Records. In ruil voor een deel van de winst natuurlijk. En daar, bij Columbia, werd het nummer aan Bessie Smith gegeven. Gevolg, de opname van Bessie Smith die ging maar liefst 1 miljoen keer over de toonbank. Bessie Smith en de producer Inc. Williams die werden steenrijk. En Alberta Hunter, ja, haar winst bleef beperkt tot $368. I ain't never loved but three men in my life. Lord, I ain't never loved but three men in my life. 'Twas my father and my brother and a man that wrecked my life. Lord, it may be a week, and it may be a month or two. I said may be a week, and it may be a month or two. All the dirt you were doing to me is sure coming home to you. I ain't never loved but three men in my life. I ain't never loved but three men in my life. My father, my brother and the man that wrecked my life. Omdat je zou kunnen vergelijken, laat ik je ook nog eens luisteren naar een fragmentje uit de versie van Bessie Smith uit 1923. Alberta staat ook geboekstaafd als de eerste zwarte vrouw die begeleid werd door een volledig witte band, The Original Memphis Five. In 1924 had ze een volgende grote hit met Cakewalking Babies from Home en op die plaat werd ze begeleid door Louis Armstrong. Ja, je hoort het al. De blues is hier stevig met de jazz aan het swingen. De jaren 20, weet je wel. En wil je graag Fletcher Henderson, Louis Armstrong, King Oliver beter leren kennen? Dan verwijs ik je heel graag naar de podcast Jazziness van Frederik Roosens. Alberta Hunter die verlegde haar focus intussen meer en meer naar het theater. En de theaterwereld die bracht haar wereldfaam. Ze bleef wel actief als zangeres, later zou ze trouwens deel uitmaken van de troepen die over zee de Amerikaanse militairen vermaken.
In 1957 overleed de mama van Alberta Hunter. En dat was een heel zware klap voor haar. Ze verloor meteen alle lust om nog het podium te betreden. Alberta Hunter stopte abrupt met haar zangcarrière. Maar hou je vast, ze bleef niet bij de pakken zitten. Nee, ze stapte naar de verpleegschool, waar ze nog maar eens loog over haar leeftijd. Deze keer deed ze zich jonger voor dan ze was. En bovendien legde ze een vervalst diploma van middelbare school voor. Ze slaagde in haar stoute opzet. De komende 20 jaar ging Alberta Hunter aan de slag als verpleegkundige. En toen op een dag de directie van het ziekenhuis ervan uitging dat Alberta Hunter intussen toch wel 70 jaar moest geworden zijn, kreeg ze de dwingende vraag om op pensioen te gaan. Weet je, in werkelijkheid was Alberta Hunter op dat ogenblik eigenlijk al 82 jaar jong en ze had gerust nog meer jaartjes willen werken. Maar guess what? Ze ging dan maar terug aan het zingen. En zingen, dat bleef ze doen, tot aan haar dood in 1984. Alberta Hunter was dan net 90 jaar geworden. U luistert naar Into the Soul of the Blues met Bart Massaar. Straf, straffer en de meest strafste bluesmadamme. En als je dacht dat met het verhaal van Ma Rainey of van Bessie Smith dat je alle grenzen van de seksuele vrijheid had geproefd, dan moet je even de naam Gladys Bentley gaan opsnorren. Gladys Bentley, dat was een blueszangeres, een pianiste en een ongeëvenaarde entertainster. Maar Gladys Bentley was vooral een fenomeen. In de jaren 20 verscheen ze immers heel gewaagd als zwarte lesbische actrice op het podium. Ze had een imposante figuur, ze was stevig gebouwd en ze kleedde zich in een mannelijke smoking met zijde kantjes en accentjes. Een tuxedo heette zo'n maatpak. Ze droeg een smalle witte das en een hoge witte hoed. En zo werd ze heel vaak aangekondigd als male impersonator, een imitator van de man. Gladys Bentley zong met een diepe, grollende stem of ze skette met een klank die het geluid van de trompet leek na te bootsen. En terwijl ze met de voeten op de grond stampte, hamerde ze met haar handen op de piano. Gladys Bentley was ontegensprekelijk een fenomeen. Niet alleen om naar te luisteren, misschien vooral ook om naar te kijken. Ik laat je even meeluisteren naar Worried Blues uit 1928. Give my man everything from a diamond ring on down. Give my man everything from a diamond ring on down. Ooh, la, ba, la, ba, la, ba. Next thing I'm gonna give him 6 feet in the cold, cold ground. Da, la, da, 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 da. You can never tell what an old, old man can do. Ooh, la, da, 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 da. Never tell what an old, old man can do. Ooh, la, da, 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 da. Keep your eyes open, girl, cause he'll put that thing on you. Da, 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 da. What makes you man folks treat as woman like you do? What makes you man folks treat as woman like you do? I don't want no man that I got to give my money to. I give my man everything from a diamond ring or dough. I give my man everything from a diamond ring or dough. The next thing I'm gonna give him 6 feet in the cold, cold ground. Ik hoor je nu al repliceren. Gladys Bentley die zingt hier over mannen. Ze was toch openlijk lesbisch? Maar dat was natuurlijk op het podium. De platenmaatschappijen die vonden het, althans in die periode, een beetje te risqué om haar lesbische teksten op plaat te zetten. Maar de dubbele bodems in de teksten, die waren er wel. Onmiskenbaar. Dus in tegenstelling tot wat je hoorde op plaat, was haar présence op het podium op zijn minst gezegd heel opvallend. Want terwijl Gladys openlijk flirtte met de dames in het publiek, danste rond haar een paar opzichtige drag queens. Je kan het een beetje vergelijken met een mini Pride Parade. Maar dan in de context van de jaren 20. Want lang voor de jaren 60 de zogenaamde seksuele bevrijding hadden gebracht, was Gladys Bentley ontegensprekelijk een icoon van de seksuele revolutie van de 20s. Gladys Alberta Bentley, zo heette ze voluit. En ze zag het levenslicht in 1907.
Ze werd geboren in een arme familie in Philadelphia en haar mama had eigenlijk op een zoon gehoopt. De mama was dus heel teleurgesteld dat ze een meisje had gebaard. Gevolg? Gladys werd uit het gezin verstoten. De gezinsrelaties waren helemaal ontwricht. Gladys had een hekel aan haar broers en op een dag werd ze verliefd op een lerares. Gladys Bentley is er dan ook steeds van overtuigd geweest dat het gebrek aan affectie op babyleeftijd de oorzaak was van haar seksuele geaardheid. Maar ze bleef zich niet in de kast verstoppen, want ondanks het feit dat ze heel vaak negatieve commentaren kreeg over haar te mannelijke kledij, speelde Gladys Bentley in het begin van haar carrière heel open kaart over haar lesbische geaardheid. Rond 1925 verkaste Gladys Bentley naar de wijk Harlem, waar ze werd uitgenodigd om te spelen op de zogenaamde house rent parties. En die parties, dat waren feestjes in een privévertrek, en de genodigden die betaalden er een bijdrage, en met die centjes betaalde de gastheer of gastvrouw aan het eind van de maand de huishuur. House rent parties. Ook Bessie Smith en Ethel Waters die waren actief in Harlem en over het district werd wel eens gefluisterd "It was as gay as it was black." Bovendien kneep de politie er wel eens de ogen toe voor de door illegale alcohol bedwelmde sfeer. De wijk Harlem in New York was trouwens de plek waar veel Afro-Amerikaanse kunstenaars huisden om er deel uit te maken van de artistieke gemeenschap, de Harlem Renaissance. En zo viel Gladys niet alleen in het oog van muziekliefhebbers, ook enkele schrijvers vielen voor haar présence in zwijm, waarna de opzichtige figuur van Gladys Bentley meermaals werd gebruikt als inspiratie voor een karakter in hun boek. In 1928 zong Gladys voor Okie Records het bekende nummer Wild Geese Blues, een nummer over de armoede die heerste onder de zwarte bevolking. En in dat nummer liet ze zich niet meer op de piano, maar op de gitaar begeleiden. Hey, that lonesome music, just about to break all day. Hey, that lonesome music, just about to break all day. Wash my feet in molasses, trying to keep bad luck away. Feel my window open, just to have these lungs of mine. I threw my window open, just to have these lungs of mine. Round hawk saw his shadow, six more weeks of winter time. Heel wat van haar nummers gaan nog steeds over relaties met mannen. In Big Gorilla Man zingt ze over een man die haar mishandelt en toch kan ze niet zonder hem. En in Red Beans and Rice zet ze nog een stapje verder. Ze moet nu leven zonder vlees. Nee, dit is geen nummer om een vegetarische levensstijl te promoten. Gladys Bentley's partner bedriegt haar en zij moet nu haar stukje vlees missen. He don't buy no clothes, he don't keep his laundry clean. He don't buy no clothes, he don't keep his laundry clean. He's short on his loving, stingiest man I've ever seen. I take all my pay to the man I call my pal. I take all my pay to the man I call my pal. Till he's always broke, my man must have an outside gal. Eens Bentley naam had gemaakt in het circuit van de rent parties, maakte ze de overstap naar het beter betaalde werk in de nachtclubs.
En haar reputatie die volgde haar op de voet, want toen ze in 1934 een optreden verzorgde in de King's Terrace in Manhattan, was een deel van het publiek zo gechoqueerd dat de politie moest ingrijpen. De club moest prompt de deuren sluiten. Gladys Bentley werd in de krant dan ook omschreven als, hou je vast, een mannelijk geklede en vuilgebekte vrouw, omringd door een koor van viooltjes, met name acht royaal geschilderde mannen die zongen met verwijfde stemmen en die vrouwelijke bewegingen maakten tijdens het dansen. Maar ondanks die snijdende kritiek bleef Bentley onwrikbaar de ster van het New Yorkse nachtleven. En het zal je niet verbazen dat ze een uitgesproken homoseksueel publiek aantrok. En toen ze ook in de beroemde Cotton Club en in de Clam House mocht optreden, toen trok ze ook witte mannen aan. Gladys had haar fortuin gemaakt. If I should sing of Lucy, who was Lucy, you would fry. So now I've got a new one, and she just came into town. So save your nickels and your dimes, say goodbye to good old times. Gladys isn't Gladys anymore. There was a time when love was free, but now it's strictly COD. Gladys isn't Gladys anymore. This little dove is not a bone, a little bubble fan. You'll get a thrill until a bill is handed to you then. But she only charges 10%. That's the cover wear and tear. Gladys isn't Gladys anymore. Save your nickels, save your dimes. Save your money for the good old times, because Gladys isn't Gladys anymore. What she used to do for free, now she's doing for a special fee, because Gladys isn't Gladys anymore. So if you run into a 5'2" that isn't Gladys, now she's wearing high-heeled shoes since she lost her amateur status. Save your nickels, save your dimes, save your money for the whoopee times, because Gladys isn't Gladys anymore. De sleutel van haar succes was eigenlijk de combinatie van haar krachtige zang en haar vermogen om te choqueren. Zo was ze ook heel creatief bij het schrijven van haar liedjesteksten. Op een dag veranderde ze de tekst van het liedje Alice Blue Gone tot haar eigen versie, zeg maar tot haar eigen eigenzinnige versie. Het oorspronkelijke Alice Blue Gone, dat was een ballad over het opvallende nachtkleed van Alice Roosevelt, de oudste dochter van president Roosevelt. Het liedje werd gezongen in een theatervoorstelling en was in die periode heel populair. Ik laat je even luisteren naar de oorspronkelijke versie. And in manner of fashion I'm proud, and the world seemed to smile all around. Till it wilted, I wore it, I'll always adore it, my sweet little Alice Blues. Do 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 do. In my sweet little Alice Blue gown, I wandered down. A new manner of fashion I'd found, and the world seemed to smile all around. Till it wilted, I wore it, I'll always adore it, my sweet little Alice Blue Cone. Maar Gladys Bentley die maakte er een nieuwe tekst van, een tekst over anale seks. Luister maar. And she said, dearie, please turn around. And she shoved that big thing up my brown. He tore it, I bored it, Lord, how I adored it, my sweet Alice Blue Cone. In een interview liet ze zich ooit ontglippen dat ze pas getrouwd was. En toen de journalist vroeg naar de naam van de gelukkige man, antwoordde ze prompt, een man? Maar nee, ik ben met een vrouw getrouwd. En alsof dat nog niet genoeg was, zwengelde ze de geruchtenmolen nog een beetje aan door te fluisteren dat ze getrouwd was met een witte vrouw.
30 jaar later, in de jaren 50, zou ze voor zo'n uitspraak in de Verenigde Staten serieus in de problemen komen. Maar hey, ik zei het toch, dit zijn de jaren 20. En Gladys Bentley die kwam er helemaal mee weg. Ten slotte werd de blues in de hogere sociale kringen beschouwd als niets meer dan een fait divers, het kleine niche binnen de zwarte muziek, onbelangrijk en dus ongevaarlijk. Bentley creëerde haar eigen reputatie en alles wat ze vertelde kon je maar beter met een grove korrel zout nemen. En net zoals het steeds gaat, heel wat mensen toonden zich diep gechoqueerd, maar tegelijkertijd bleef het aantal fans van Gladys Bentley groeien. En dus ook haar bankrekening groeide. Aan het eind van de jaren 30 kwam er een kentering in de populariteit van Gladys Bentley. Het drinken van alcohol werd in de States weer legaal en de wijk Harlem die verloor haar exotische aantrekkingskracht. Ik kan je wel nog een opname laten horen uit 1945, Boogie'n Ma Woogie. Said the little red rooster, the little white hen, ain't had no lovin' since I don't know when. I wonder who's boogin' my woogie now, hey dog, hey dog, hey dog. I wonder who's boogin' my woogie now, hey dog, hey dog. Je merkt dat de stijl van dit nummer heel anders is dan wat je voordien hoorde. Logisch natuurlijk, want in 1945 was heel wat muziek versterkt en de Boogie Woogie Rage had duidelijk haar sporen gedrukt op de muziek. Bentley verdween wat uit de aandacht, maar ze bleef actief. In de jaren 50 maakte ze een comeback. Maar je kan het je al voorstellen, haar shows waren veel braver geworden. De jaren 50 die waren immers gekenmerkt door een heel streng conservatisme dat samenging met politieke repressie. Onder de doctrine van senator McCarthy werd homoseksualiteit nagenoeg gelijkgesteld met communisme en met landverraad. Jawel. Om een uitweg te vinden schreef Gladys Bentley in 1952 een artikel met de tekst I am a woman again. En in dat artikel verklaarde ze zichzelf als genezen dankzij een behandeling met vrouwelijke hormonen. Op foto's verscheen ze plots alleen nog gekleed als brave huisvrouw. Ze beweerde ook dat ze 2 keer met een man getrouwd was. Maar wanneer men een van haar echtgenoten hierover aansprak, dan kon deze zich van de trouw niets meer herinneren. Gladys Bentley was ook nog te zien in de televisieshow Bet Your Life in 1958. Daar nam ze plaats aan de piano om het liedje Them Their Eyes te zingen en meteen bewees ze dat ze nog niets aan kracht en overtuiging had verloren. De opname is de enige videofilm die we van Gladys Bentley overhouden en je kan de beelden nog steeds op YouTube bekijken. Ik zal ze ook delen op mijn sociale media kanalen. You're the Gladys Bentley. Yeah, right. I thought your name sounded vaguely familiar. Gladys, how long have you been singing in nightclubs around the country? For about 40 years. What kind of songs do you sing? Well, I do all kind of songs. Could you sing something for us right now? Well, I have about 500 at hand. What would you like to hear? Could you sing the whole 500? I don't care. Sing anything you'd like. What would you like to sing? I could do, if you have a small piano, something I could do, Them Their Eyes. Suppose we had a large piano, what could you do? Huh? Well, I could do other, maybe somebody else's eyes. Well, NBC throws their money around like glue, and we just happen to have a portable piano backstage. George? Well, what are you going to sing, Gladys? Maybe the orchestra could join I'm in with I'm going to try to do Them Their Eyes. Them me. Their Eyes. Watch that stool there, huh? I'm trying to. That'll be something. Get you in a whole lot of trouble, yes, baby.
Gladys Bentley die overleed in 1960 aan een longontsteking. En misschien komt het net door haar gewaagde karikatuur dat haar naam vandaag niet zo luid klinkt als die van haar tijdgenoten, maar vandaag wordt Bentley wel gezien als een van de voortrekkers van de Afro-Amerikaanse beweging en als de icoon van de Harlem Renaissance. Ze was, zeg maar, de drag king van de Harlem Renaissance. You make me oh so happy, you make me blue. Wanting no stolen in a great big way for you. Hit it old gal. Jumping, you study something with them there eyes. Come on there, watch boy. Your brown eyes, you little eyes. Sparkle, bubble, get you in a whole lot of trouble there, baby. Them there eyes, yes, baby, them there. Hey, en nu we het toch over al die straffe madame hebben, in de slipstream van Mamie Smith bloeide ook de carrière van een andere blueskoningin, Victoria Spivey. Victoria Spivey die liet zich opvallen met liedjes over bloeddorstige, seksuele of weerzinwekkende onderwerpen. En het waren haar zelfgeschreven nummers die het meest furoren veroorzaakten. Het meest bekende is waarschijnlijk de Black Snake Blues. Dat is een nummer waarover ik in de aflevering Dirty Blues al vertelde. Don't it blow just like ain't never blowed before. Been leading my rider, yeah, me crying. Lord, I mean, some black snake been leading my rider wrong. Why, you can tell by that that I ain't gonna stay here long. Victoria Spivey werd in 1906 geboren in een arm gezin in Houston in Texas. De grootouders van Victoria Spivey die leefden als slaven en haar ouders hadden het heel moeilijk om de eindjes aan elkaar te knopen. Maar het was een heel muzikale familie. De mama van Victoria was zangeres en haar papa speelde in een stringband. Maar helaas kwam haar papa om bij een arbeidsongeval. En om bij te staan in het inkomen van het gezin, liet de mama van Victoria toe dat ze piano speelde op feestjes. Het ene feestje was wel al van lager allooi dan het andere. Toen ze 12 jaar jong werd, kon ze aan de slag als pianiste in het Lincoln Theater in Dallas. Maar al gauw ontdekte men dat ze geen partituren kon lezen en daarom werd ze de laan uitgestuurd. En samen met haar broer Willy ging ze dan maar muziek spelen in de goktenten en prostitutiehuizen. Victoria Spivey hoorde Ma Rainey en Ida Cox aan het werk. En op een dag kreeg ze ook het aanbod om mee te toeren in de show van Ida Cox. Maar om een of andere reden is die deal niet doorgegaan. Spivey speelde wel een tijdje samen met de bluesman Blind Lemon Jefferson, de componist van het nummer See That My Grave Is Kept Clean en de man die zou uitgroeien tot dé grote popster van Paramount Records. Uiteindelijk trok Victoria Spivey naar St. Louis om er opnames te maken. Ze kwam er terecht bij OK Records waar ze al haar overtuigingskracht gebruikte en er ook in slaagde. Op haar 19e in 1926 maakte ze haar eerste opname van Black Snake Blues. Maar er lag een kaper voor de kust. Blind Lemon Jefferson had het nummer gehoord en hij maakte in hetzelfde jaar zijn song That Black Snake Moan om het uit te geven bij Paramount. Luister even mee. Black snake crawling in my room. Black snake crawling in my room. Some pretty mama better come and get the black snake soon. Ze
Tja, en de naam van bluespopster Lemon Jefferson die klonk gewoonweg luider door, dus had hij ook meer succes met zijn versie van Spivey's nummer. En Victoria Spivey die pikte dit niet. Ze beschuldigde haar voormalige compagnon van diefstal. Maar gelukkig kon het tweetal het dispuut vriendschappelijk oplossen. Een jaar later zou Blind Lemon Jefferson zijn Black Snake Moan trouwens nog een tweede keer uitbrengen en nu onder het label van OK Records. Tja, auteursrechten, het was slechts een vaag begrip in de jaren 20. En het kopiëren van teksten en melodieën, het assimileren en opnieuw uitbrengen in een eigen versie, dat behoorde allemaal tot de traditie en de kunst van de blues. Nu, ook Victoria Spivey die boerde goed. Ook voor haar volgde een reeks aan hits. Dirty Woman Blues, Spiderweb Blues en het heel suggestieve Organ Grinder Blues. Samen met Lonnie Johnson speelde ze het nummer Arkansas Blues en zo had ze tegen 1928 al 38 titels opgenomen voor OK Records. Een ander bekend nummer was TB Blues, een nummer over tuberculose, een ziekte die zich razendsnel in het land verspreidde. Vooral de sociaal lagere klasse en dus de zwarte populatie die werd erdoor getroffen. In die tijd werd tuberculose ook gezien als een straf van God tegen de losbandige levensstijl. Spivey zong met een wat nasale stem over seks, drugs en lesbianisme en geregeld liet ze daarbij een heel specifieke moan horen die ze zelf de Tiger Moan had gedoopt. Aan de 12 maten blues voegde ze vaak 4 extra maten toe en zo ontstond een 16 maten blues.
Ik laat je nog even luisteren naar Moaning the Blues. Now you talk about the black snake blues. Well, you haven't heard no moaning yet. All day long. And when you hear this moaning, it's moaning you will never forget. Songs schrijven, met kracht vertolken, zichzelf begeleiden op piano, orgel en zelfs op de ukulele en tenslotte haar muziek produceren, Spivey kon het allemaal. En dankzij al die talenten oogstte ze haast evenveel succes als Bessie Smith en Ma Rainey. Uiteindelijk kwam ze zelfs in de filmwereld terecht. En het zal dan ook niet verbazen dat ze occasioneel samenspeelde met Bessie Smith en met Louis Armstrong, net als veel andere grote namen uit de blueswereld. Bovendien was ze de manager van de danscarrière van haar echtgenoot en dankzij haar talent als businessvrouw, entertainer en zangeres wist ze ook in de jaren 30 en 40 de podia te beheersen. In 1959 trok Victoria Spivey zich terug in een kerkkoor. Maar tijdens de blues revival van de jaren 60 maakte ze haar comeback. De blues bereikte in die periode immers een nieuwe generatie jongeren en Victoria Spivey die was een graag geziene gast op de podia van de folk revival. Haar krachtige feministische boodschap uit de jaren 20 die sloeg opnieuw aan tijdens de seksuele revolutie van de 60s. Spivey had haar naam al gevestigd en ze gebruikte die nu ook om nieuw talent, zoals bijvoorbeeld de jonge Bob Dylan, mee omhoog te tillen. Dat is toch een mooi voorbeeld van de verbindende kracht. De blues is een gemeenschappelijke taal die uitnodigt om samen te spelen, samen muziek te maken en samen een verhaal te vertellen. En in die context trekken de gevestigde namen dus vaak het aanstormende talent mee op het podium om hen voor te stellen aan een publiek en hen zo een duwtje in de rug te geven. Dat gebeurde vroeger, dat gebeurt nu nog steeds. Zo mooi toch? Victoria Spivey nam nog een album op met Lonnie Johnson en ze stichtte ook haar eigen platenlabel Spivey Records. En daar bracht ze haar eigen hits opnieuw uit, terwijl haar label ook een herberg was voor onder meer Bob Dylan, John Hammond, Lonnie Johnson, Big Joe Williams en Memphis Slim. Victoria Spivey bleef opnames maken tot aan haar overlijden in 1976. En ze blijven maar aanschuiven aan het theekransje, de straffe madame die hun tijdloze stempel drukte op de geschiedenis van de bluesmuziek. Kan er nog eentje bij? De volgende dame aan wie ik jullie wil voorstellen, die maakte plaatjes onder de naam Sippy Wallace. Bij haar geboorte in Arkansas in 1898 kreeg ze de naam Bulla Belle Thomas. Maar omdat haar tanden nogal ver uit elkaar stonden, noemde men haar Sippy. To sip vertaal je immers als nippen of kleine slokjes nemen. En dat was het enige wat Bulla kon doen met haar misvormd gebit. Sippy groeide op in een familie met 13 kinderen. En haar broers, George Jr., Hussle, zowel als haar ouders, hadden de genen van de muze in zich. Sippy bleef niet lang in Arkansas, want toen ze nog kind was, verhuisde ze met haar familie naar Houston in Texas. Haar vader was er predikant in een baptistenkerk en Sippy Wallace mocht er piano spelen en zingen. Maar de duivel lonkte om het hoekje en 's avonds glipte Sippy samen met haar broers en zusjes naar buiten om in de rondtrekkende tentshows naar de blues te luisteren. Op een avond werd ze gevraagd om een vrijgekomen plaats in het koor van de tentshow in te vullen. En het was die avond dat de ster van Sippy Wallace voor het eerst is gaan schijnen.
Sippy had haar habitat gevonden en tegen haar puberteit was ze zelf helemaal vertrouwd met de podia van de populaire tentshows. Haar invulling was er heel gevarieerd. Ze werkte als danseres, als actrice, ze bracht komedie, ze zong de blues en ze fungeerde zelfs als assistente van een slangenbezweerder. Maar tentshows, dat was één ding, Sippy die wou heel graag als zangeres verder door het leven gaan. In 1915 trok ze met haar broer Herschel naar New Orleans, want daar had haar andere broer, George Jr., zich intussen opgewerkt tot een befaamd pianist en componist. En zo kwam Sippy Wallace in contact met de grote namen, Louis Armstrong, King Oliver, Sidney Bechet en Clarence Williams. In 1923 trok Sippy Wallace samen met haar broers verder door naar Chicago, waar ze onder contract kwam bij Okey Records, onder het pseudoniem The Texas Nightingale. En nog geen 3 maanden later had ze 2 hits op zak. Shorty George Blues, een nummer dat ze samen met haar oudere broer George Jr. had geschreven, en Up the Country Blues. Sippy's naam was gelanceerd naar het universum van de grote bluessterren. In Up the Country Blues herkende je wellicht de eerste woorden Going up the country, baby don't you wanna go. Jawel, dit is de tekst die Henry Thomas gebruikte in zijn Bulldoze Blues uit 1928. En hetzelfde nummer groeide in 1968 uit tot Going up the country van Kent Heat. Ik laat ze nog eens alle 2 na elkaar horen. I'm going away and it won't be long. I'm going away and it won't be long. I'm going up the country, baby, don't you wanna go? I'm going up the country, baby, don't you wanna go? I'm going to some place where I've never been before. In de blues wordt vaak gebruik gemaakt van floating lyrics. Dat zijn flarde tekst die men recupereert uit oudere songs. De carrière van Sippy Wallace die was kort maar intens. Tussen 1923 en 1927 verzorgde ze meer dan 40 opnames waarbij ze zich geregeld liet begeleiden door haar vooraanstaande vrienden uit New Orleans. King Oliver, Clarence Williams en last but not least Louis Armstrong, die je zal horen op het nummer Special Delivery Blues uit 1926. And then I'm going away.
Maar het leven van Sippy Wallace was de blues en dus niet alleen de roze geur en maneschijn. In 1926 stierf haar broer Herschel aan een voedselvergiftiging. En in 1936 stierven zowel haar andere broer George als haar man Matt Wallace. De economische depressie en de opeenvolgende persoonlijke tegenslagen drukten op haar. En Sippy besloot om terug te keren naar haar roots, de gospelmuziek. Maar Sippy Wallace bleef niet in de schaduw. In de jaren 60 werd ze door haar vriendin Victoria Spivey verleid om opnieuw de blues te gaan zingen. Sippy Wallace ging aan de toeren met het Folk and Blues Festival en in 1966 kwamen er twee albums uit. Woman Be Wise en Sings the Blues, met Roosevelt Sykes en Brother Montgomery op piano. Het nummer Woman Be Wise uit het album Sings the Blues werd de signatuursong van Sippy Wallace. Now, women be wise, keep your mouth shut, don't advertise your man, don't ever sit around gossiping, explaining what your good man really can do. Now these women nowadays, they ain't no good. They laugh in your face, then try to steal your man from you. Now women be wise, keep your mouth shut, and don't advertise your man. Don't be no fool, don't advertise. Bonnie Raitt die liet zich door Sippy Wallace inspireren om zelf de gitaar ter hand te nemen. En uit respect zong ze op haar debuutalbum de nummers Woman Be Wise en Mighty Tight Woman. En die nummers zorgden ervoor dat Sippy Wallace ook opnieuw onder de aandacht kwam. Ik laat je heel graag luisteren naar Mighty Tight Woman. Eerst in de versie van Sippy Wallace, nadien in de versie van Bonnie Raitt. In de jaren 70 en 80 trokken de twee bluesvrouwen samen op tournee en uiteindelijk kon Bonnie Raitt Sippy Wallace zelfs overtuigen om Woman Be Wise live te zingen in duet met op piano niemand minder dan Dr. John. Ladies and gentlemen, the three of them, Bonnie Raitt, Sippy Wallace and Dr. John on the piano, Women Be Wise. Don't advertise your man. Don't ever sit around holding no conversation. Explain what your good man really can do. Cause these women nowadays, they ain't no good. They laugh in your face, then try to steal your man from you. Women be wise. Keep your mouth shut. Don't advertise your man. Don't be a fool. Don't advertise your man.
best girlfriend might look like a highbrow. She's got to change about three times a day. Tell 'em bye bye. What do you think she's doing now? While you're so far away. Yes, sir. I believe she's loving your man. Dr. Sippy. Yes, sir. Try to investigate your head. You got to be wise. Keep your mouth shut. Don't advertise your man. Don't be a fool. Don't advertise your man. Sippy Wallace verscheen ook nog op het album Louis Armstrong and the Blues Singers uit 1966. Ze stond zelf op de affiche van het Newport Folk Festival in 66 en 67 en in 1970 maakte ze een album met de dame die haar had gemotiveerd om opnieuw in de muziekwereld te stappen, Victoria Spivey. In 1986 stond Sippy Wallace nog op het podium bij de Duitse boogie-woogie-pianist Axel Zwingenberger, maar datzelfde jaar, op haar 88ste verjaardag, zou ze overlijden aan de gevolgen van een beroerte. Nu, wat mij vooral verbaast, is de tijdloosheid die de carrière van Sippy Wallace overspant. Groot worden in de jaren 20 en heropleven in de jaren 60, om dan tot je 88ste op het podium te staan naast al die grote bluessterren. Sippy Wallace was een madame van formaat. En voilà, het theekransje zit erop. Maar de Roaring Twenties die zijn in mijn verhaal nog niet ten einde. Dus ik hoop dat je ook van deze aflevering heel erg hebt genoten. En dat je ook de volgende afleveringen blijft luisteren naar Into the Soul of the Blues. Wil je nog meer te weten komen? Bezoek dan Into the Soul of the Blues op Facebook of op Instagram of op Twitter. En weet dat je alle muziek kan volgen in mijn afspeellijstjes op Spotify. Dank je wel alweer voor te luisteren. En tot de volgende keer. Dag!